Halleluja. Ik val op mijn knieën en ik vraag dat u mij door die strijd moet dragen. Halleluja. Ik val op mijn knieën en ik voel dat mijn kracht komt van boven. Amen. Als bij je daar wat dingen moeilijk raakt, gaan op mijn knieën en ik bedien vraag. Geef mij die kracht om mijn kruis aan te dragen. Eerst niet perfect, ik maak mistakes ook, ja. Vergeef mij voor al mijn zonden, maak gezond mijn wonden. Ik bid dat je mij beschermt. Hou mij